Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi Domine. In die tijd kwamen tollenaars en zondaars van allerlei slag bij Jezus om naar hem te luisteren. De fariseeën en de schriftgeleerden morden daarover en zeiden: die man ontvangt zondaars en eet met hen. Hij hield hun deze gelijkenis voor. Wanneer iemand onder u 100 schapen heeft en er 1 verliest, laat hij dan niet de 99 in de wildernis achter om op zoek te gaan naar het verlorene, totdat hij het vindt. En als hij het vindt, legt hij het vol vreugden op zijn schouders. En hij gaat naar huis, roept zijn vrienden en buren bij elkaar en zegt hun: deelt in mijn vreugde, want mijn schaap dat verloren was geraakt, heb ik gevonden. Ik zeg u, zo zal er in de hemel meer vreugde zijn over 1 zondaar die zich bekeert dan over 99 rechtvaardigen die geen bekering nodig hebben. Of welke vrouw die 10 stilverzukken bezit en er 1 verliest, steekt niet een lamp aan, veegt niet het huis en zoekt niet zorgvuldig totdat ze het vindt. En als ze het gevonden heeft, roept ze haar vriendinnen en buurvrouwen bij elkaar en zegt: deelt in mijn vreugde, want het zilverstuk dat ik had verloren heb ik gevonden. Zo zeg ik u, is er vreugde bij de engelen van God over 1 zondaar die zich bekeert. En hij sprak: een man had 2 zonen. Nu zei de jongste van hen tot zijn vader: vader, geef mij het deel van het bezit waarop ik recht heb. En hij verdeelde zijn vermogen onder hen. Niet lang daarna pakte de jongste alles bij elkaar en vertrok naar een ver land. Daar verkwiste hij zijn bezit in een losbandig leven. Toen hij alles opgemaakt had, kwam er een verschrikkelijke hongersnood over dat land en hij begon gebrek te lijden. Nu ging hij in dienst bij 1 der inwoners van dat land, die hem het veld instuurde om varkens te hoeden. En al had hij graag zijn buik willen vullen met de schillen die de varkens aten, niemand gaf ze hem. Toen kwam hij tot nadenken en zei: hoeveel dagloners van mijn vader hebben eten in overvloed, en ik verga hier van honger. Ik ga weer naar mijn vader en ik zal hem zeggen: vader, ik heb misdaan tegen de hemel en tegen u. Ik ben niet meer waard uw zoon te heten, maar neem mij aan als 1 van uw dagloners. Hij ging dus op weg naar zijn vader. Zijn vader zag hem al in de verte aankomen en hij werd door medelijden bewogen. Hij snelde op hem toe, viel hem om de hals en kuste hem hartelijk. Maar de zoon zei tot hem: vader, ik heb misdaan tegen de hemel en tegen u. Ik ben niet meer waard uw zoon te heten. Doch de vader gelastte zijn knechten: haalt vlug het mooiste kleed en trekt het hem aan. Steekt hem een ring aan zijn vinger en trekt hem sandalen aan. Haalt het gemeste kalf en slacht het. Laten we eten en feest vieren, want deze zoon van mij was dood en is weer levend geworden. Hij was verloren en is teruggevonden. Ze begonnen dus feest te vieren. Intussen was zijn oudste zoon op het land. Toen hij echter terugkeerde en het huis naderde, hoorde hij muziek en dans. Hij riep 1 van de knechten en vroeg wat dat te betekenen had. Deze antwoordde: uw broer is thuisgekomen en uw vader heeft het gemeste kalf laten slachten, omdat hij hem gezond en wel heeft teruggekregen. Maar hij werd kwaad en wilde niet naar binnen. Toen zijn vader naar buiten kwam en bij hem aandrong,
gaf hij zijn vader ten antwoord: al zoveel jaren dien ik u, en nooit heb ik uw geboden overtreden. Toch heb gij mij nooit een bokje gegeven om eens met mijn vrienden feest te vieren. En nu die zoon van u is teruggekomen, die uw vermogen heeft verbrast met slechte vrouwen, hebt gij voor hem het gemeste kalf laten slachten. Toen antwoordde de vader: jongen, jij bent altijd bij me, en alles van mij is ook van jou. Maar er moet feest en vrolijkheid zijn, om die broer van je dood was en levend is geworden. Verbondamine. Een lang evangelie, veel woorden, prachtige woorden, woorden door God gesproken, woorden die van belang zijn, de gave van de taal. De Schepper heeft de mensen zo geschapen dat hij het vermogen heeft om woorden te vormen, om daardoor te kunnen zeggen wat er in zijn hart omgaat, woorden kunnen openbaren, woorden kunnen vormen. Woorden kunnen sterken, woorden kunnen kwetsen. Woorden heeft de kerk nodig om de openbaring te verwoorden, zodat andere mensen God kunnen leren kennen. Woorden zijn dus zeer belangrijk. Betekent dat wij met onze woorden zorgvuldig om moeten gaan, zodat ze blijven zeggen wat ze ook bedoelen te zeggen. Want woorden uit ons geloof, ze zijn zeer kwetsbaar. Denken we maar aan die kernwoorden geloof, hoop en liefde. Hoeveel seculiers is daar niet ingeslopen als we ze gaan gebruiken of gaan definiëren? Of de verwarring die kan ontstaan als men verkeerde woorden gebruikt, gaat zeggen dat de priester voorgaat in de mis in plaats van het feit dat hij celebreert. Of het woordje pastoor dat maar te pas en te onpas wordt gebruikt. Woorden moeten dus heel zorgvuldig gebruikt worden. Want ook het relativisme kan binnensluipen in woorden. Het goede, het ware en het mooie. Ze verwijzen naar hem die goed, waar en mooi is, God zelf. Maar ze zijn zo relativistisch geworden. Waar is wat ik nu vind dat waar is. Goed is wanneer het goed voelt op dit moment. En mooi is aan smaak onderhevig. En zo kunnen woorden vertroebeld raken en kunnen we ze niet altijd meer goed gebruiken om de openbaring weer te geven, tenzij we ze van tijd tot tijd herijken op de katholieke betekenis. Dat zullen we deze en de komende zondagen met woorden doen die van belang zijn voor ons geloof. Ze weer even terug te halen naar die katholieke betekenis, opdat we ze zorgvuldig kunnen gebruiken. Het woord om mee te beginnen is natuurlijk het woord God. In de lezingen van vandaag, hoe lang ze ook zijn, komt het maar 4 keer voor. 1 keer als betekenis van een afgod, de andere keer de God van Mozes. En in de parabel van Jezus, de engelen van God. En daartussen staat dat zinnetje van Paulus, de onvergankelijke, onzichtbare, enige God. Over het woord God nu 3 puntjes. De eerste is dit: Deus in se ipso infinite perfectus et atque beatus. Deus in se ipso, God in zichzelf, infinite perfectus, onbegrensd volmaakt, atque beatus, onbegrensd gelukzalig. Dit is de eerste zin van de catechismus van de katholieke kerk en het is een prachtige zin, omdat hierin het woord God meteen heel duidelijk wordt uitgelegd. God is in zichzelf volmaakt en gelukkig. Dat betekent dat God niets of niemand anders nodig heeft. Hij is in zichzelf
van alle eeuwigheid tot in alle eeuwigheid volmaakt en gelukkig. In dit zinnetje in de catechismus komt het woordje est niet voor, is. En dat is heel goed gekozen. God is, God bestaat. Alleen dit zijn en dit bestaan van deze in zichzelf volmaakte God is anders dan ons zijn en ons bestaan. En ook daar merken we al hoe we daar wat werelds tegen aankijken. Wij denken vaak, God is er omdat wij in hem geloven. Nee, omdat God er is, geloven wij in hem. En wij denken vaak van, ja, wij zorgen ervoor dat God kan bestaan. Absoluut niet. God zorgt ervoor dat wij kunnen bestaan. Het zijn en het bestaan van God is een onafhankelijk eeuwig zijn. Ons bestaan is afhankelijk van dat eeuwig bestaan van God. God heeft de wereld niet nodig. Hij is in zichzelf volkomen volmaakt en gelukzalig. Dat is het eerste. Het tweede bij het woordje God. God is de heilige drie-eenheid. Vader, Zoon en Heilige Geest. Vanaf alle eeuwigheid is hij zo en tot in alle eeuwigheid zal hij zo zijn. Vader, Zoon en Heilige Geest. En dat verklaart ook meteen waarom hij in zichzelf onbegrensd volmaakt en gelukzalig is. De drie-ene God in zichzelf gelukzalig. Omdat er twee anderen zijn voor de ene goddelijke persoon. De Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Eén God in drie personen. Dat betekent daar waar men meer goden meent te moeten vereren, men het mis heeft. Dat betekent waar men God ziet als één persoon dat onvolledig is. God is drie personen, de heilige drie-eenheid, Vader, Zoon en Heilige Geest. En als wij dus het woordje God gebruiken, dan denken we direct aan deze heilige drie-eenheid die in zichzelf volmaakt en gelukzalig is. De heilige drie-eenheid heeft besloten om de wereld te scheppen, niet uit dwang, niet uit noodzaak, maar uit volledige vrije wil. En als deze wereld geschapen is, gaat God zich openbaren door het feit van de schepping zelf, in de geschiedenis met het volk Israël, doordat de Zoon zelf de geschiedenis binnenkomt. Het Woord is vlees geworden. En dat Woord, Jezus Christus, sterft aan het kruis. En op dat moment heeft de drie-eenheid zich totaal aan ons geopenbaard. God is dus een God die zich openbaart, die zich laat kennen, die zich kenbaar maakt, zodat we niet met vermoedens door het leven hoeven te gaan of op gevoelens hoeven te drijven. Is hij er nu wel of is hij er nu niet? Nee, God heeft zich getoond, geopenbaard. Dat zijn de drie puntjes. Het is belangrijk om zo dat woordje God altijd daarop doorzichtig te houden. In zichzelf volmaakt, de heilige drie-eenheid die zich aan ons openbaart. Natuurlijk in deze drie punten ligt een vierde besloten, dat belangrijke woordje God is liefde. Alleen die uitspraak blijkt juist zo vatbaar te zijn voor seculiere interpretaties, voor relativisme, zodat we die zin een andere keer zullen toelichten. Maar deze gegevenheden die dat woordje God duidelijk maken, dat hij er altijd is, in zichzelf volmaakt, dat hij de drie-eenheid is, dat hij zich openbaart, geeft al zoveel reden om in deze God te vertrouwen. Geeft al vreugde dat God er is en dat wij door hem en voor hem mogen bestaan. Dat deze God zich naar ons toe geopend heeft en dat juist daarin zichtbaar wordt. Hij is inderdaad een God van liefde. En de parabel die Jezus spreekt, omdat Jezus God de Zoon is, omdat hij het woord is dat vlees geworden is. Elk woordje in die parabel toont ons iets van deze in zichzelf volmaakte God, toont ons iets van deze drie-ene God, toont ons iets van een God die zich aan ons openbaart.
Bijvoorbeeld deze parabel laat zien dat de openbaring niet alleen maar een zich tonen is aan ons of een zich uitspreken is aan ons, maar het gaat verder. Want de Vader, hij staat op de uitkijk. Hij kijkt uit naar het moment dat de Zoon terugkeert. Maar God doet meer. God kijkt alleen niet uit naar het moment dat wij ons tot hem bekeren. God reikt naar ons uit. God de Zoon is mens geworden. En zelfs dan gaat God nog een stapje verder. God is niet alleen een God die naar ons uitkijkt, die naar ons uitreikt. Maar God de Zoon in de Eucharistie laat zich aan ons uitreiken. Hij schenkt zich aan ons. Een God die zich niet alleen toont, die niet alleen zich uitspreekt, maar een God die zich tenslotte aan ons geeft. De parabel maakt dat duidelijk. En zo mogen we deze zichzelf uitreikende God ontvangen in de heilige Eucharistie. En op het moment dat we Jezus, de Eucharistische Jezus, in ons hart ontvangen, dan mogen we deel uitmaken van dat goddelijk leven van de heilige drie-eenheid. Mogen we heel innig verbonden zijn met die God die in zichzelf volmaakt en in zichzelf gelukkig is, maar bereid is ons te laten delen in dit geluk.